In de afgelopen 50 jaar kwam ook Zeeland regelmatig in het landelijke vizier. Wij zijn in de archieven gedoken van een aantal omroepen en visten daaruit wat Zeeuwse beelden. Kijkt u naar Zeeland in het verleden door Hilversumse ogen. Wie is er genezen van u? Ja, ik heb een jaar of 8 heb ik bronchitis gehad. En dus bel ik meneer Van den Berg op. Ik zeg, ik heb het zo in mijn hoofd, dat werkt niet zo goed. En chronische bronchitis. Nou, zegt hij, ik zal je 10 jaar jonger maken. En ik kom bij hem. Ik zeg, ja, nou ben ik er heel kort het gemaakt. Hij begint te bidden. En met die vinger over mijn hoofd. En mijn bronchitis is er weg. Hoe denkt u dat dat kan? Door de hulp van Pater Pio. Wie is dat? Pater Pio is ja, ik noem hem een heilige. Dat is een Italiaan, een pater in Foggia. Die heeft de 5 wonden van Christus. En hij heeft tijdens zijn leven ontzettend veel mensen geholpen. Tot aan zijn dood toe heeft hij nog mensen geholpen. Maar nu wordt u toch geholpen door meneer Van den Berg? Jawel, maar hij heeft de macht van Pater Pio. Hij heeft de macht gekregen. Voelt u het aankomen als u iemand geneest? Als iemand genezen wordt? Soms wel, ja. Soms voel ik het aankomen, ja. Dan moet ik zelf gaan huilen. En het gebeurt ook wel eens dat er iemand binnenkomt die kreupel binnenkomt. Dat is hier ook gebeurd. Dat die man me een hand gaf en dat hij zei, bent u meneer Van den Berg? Dat ik zei, ja, ik ben Van den Berg, meneer. En dat die man, dat ik hem hier wou laten zitten. En dat ik zei, kom maar, zit hier maar op deze stoel. Dat hij nog een stap verder deed en dat hij recht liep, dat hij genezen was. Hebt u herinneringen aan genezingen van mensen die genezen zijn? Ja, en daar heeft hier een vrouw gezeten hiernaast me. Die had buikkanker en die had zoveel pijn. En die haalde het uit van de pijn. En toen zegt ze, meneer, zegt ze, houd toch alsjeblieft uw hand toch eens op mijn buik. En dan heb ik mijn hand zo op haar buik gehouden. En ze was ogenblikkelijk van de pijn vanaf en ze was ook van de kanker vanaf. Schrijven die mensen u wel eens? Ja. Ja? Hebt u brieven hier? Of? Ja, die heb ik, ja. Die kan ik laten zien. Kijk, deze kruk. Dat is een kruk van een vrouw van 70 jaar. En die vrouw die liep daar 7 jaar mee. Oh, nu moet ik die andere. En heb ik hier nog een plaatje. Dat heeft er ook 7 jaar in gezeten in haar been.
En er was zaterdag als ze hier kwamen. En maandag heeft de dokter eruit moeten halen. Want ze had niks, geen last meer in haar been. Want ze kon lopen en springen en dansen zoveel als ze wou. Vlak bij België, dicht bij Antwerpen en in Zeeuws-Vlaanderen ligt Paal. Nog niet zo lang geleden een bloeiende gemeente, nu een langzaam in de mist verdwijnend gehucht onderaan een dijk. Een zeedijk, ver landinwaarts. Een vergeefs worstelend dorp, maar wel lekker rustig. En de Palers die er nog over zijn, wonen er graag. Het is geen zomer, hè? Koud. Ja, dat weet ik ook. Is hij stil, hè? Is hij wel stil? Ja, dat wel. Is dat niet vervelend? Ik niet. Je woont hier wel lekker. Oh ja, ik zit hier al zo lang gewoon. Ik ben hier geboren, dus nou ja, dat weet ik niet beter. Wonen hier ook jongere mensen? Ja, maar niet veel meer. Nee, dat zijn maar enkele. En die er daar wonen, tenminste, dat zijn vakantiehuisjes. Dat zijn die Belgen, hè? Ja, maar de echte Palers, de jonge Palers, die zijn er niet meer. Die gaan er allemaal weg. Als ze trouwen, zijn ze weg. En hoe is het met de dijk? Zit u hier veilig? Die dijk? Nou, dat kan ik wel zeggen. Ik heb het laatst nog gezegd tegen iemand van de krant. Dat is een oude wijf met een nieuwe noet op. En wat? Een oude wijf met een nieuwe noet op. Daar hebben er nog een stelling op gezet, weet je wel, hè? Nou, daar schiet ze niks meer op, want die dijk die breekt nooit van boven weg. Dat heb ik zelf meegemaakt in de watersnood. Daar heb ik met mijn gezicht bij gestaan. Maar als die deur breekt, gewoon een prop van de binnenkant, van deze kant, gaat er een prop weg. En dan begint het pas van boven. En dat is gevaarlijk. In te vallen. Dus, Gaan we eens verder kijken? ja, probeer me wat op te lopen. Heren. Dag meneer. Goedendag. Heb je inkopen Moet gedaan? ik met een bril afdoen? Ja, mag hoor. Bent u zeeman? Oud geweest, van 1912. Ja? En nu woont u aan de zee, hè? Ja, ik woon hinter op die weien. Maar ja, nou ben ik natuurlijk ook gepensioneerd. Moet ik hem afdoen? Hij moet aan mij toch niet meer rijden, zeker? Hè? Nou, doe maar weer op. Heb u inkopen gedaan? Ja, vrouw wenkt niet meer, dus ik moet Moet u het zelf doen? alles zelf doen. Is dit de enige winkel in Paal? Ja, Ja? ja, daar zijn er vroeger meer geweest, maar die zijn allemaal weg. Hè. Allemaal weg. Ah, vroeger waren er 600 man, nou nog 100. Is dat een lekker veilig gevoel, aan de dijk wonen? Ja, in de zomer is dat lekker hier. Dat is lekker. Ja, Ja. maar in de winter niet. Hè. En hoe is het met de dijk? Ja, die is slecht. Hè. Die zouden ze beter moeten maken. Hè. Ja, is het echt gevaarlijk? Ja, als er veel water komt, is het zeker wel gevaarlijk. Want dan die schoven daar, die voos staan daar. Ja. Dus dan komt dat water. Hebt u dat wel meegemaakt? Ja, maar in 53. We mochten ook gaan vluchten. Er zijn nog op de dijk helemaal hinter geweest. U heeft gekeken naar Mijl op 7 in Zeeland. Of uit Zeeland.